Het is mei 1761. Bij deze deur arriveert Isaac Steven van Delen. Het is laat geworden, want hij is met zijn maten gaan stappen in de stad. Hij bonst op de deur en roept: laat me erin, laat me erin. Boven wordt zijn schoonvader, Diederik van Brakel, wakker. En hij stommelt naar beneden en opent de deur. Dan stormt Van Delen wild naar binnen, trekt zijn rapier en steekt op zijn schoonvader in, die kort daarna overlijdt. Alarmeerde wachten weten Van Delen te grijpen en ze brengen hem over naar de gevangenis onder het stadhuis in de Vleestraat. Nou zit Van Delen niet zonder geld en hij weet de wachten om te kopen en buiten de stadspoort te komen en zo gaat hij de Waal over de vrijheid tegemoet. Ondertussen wordt hij in Tiel bij verstek ter dood veroordeeld. Maar Van Delen trekt een lange neus, hij zit veilig in Duitsland. Tenminste, dat denkt hij. Hij heeft namelijk één grote passie en dat is jagen. En dat jagen doet hij op het grondgebied van Kloosterlingen. Kloosterlingen hebben daar een enorme hekel aan. Ze stellen een potige jachtopziener aan die zich in een hinderlaag legt als Van Delen weer aankomt met zijn geweer om te gaan jagen. De jachtopziener legt aan, haalt de trekker over en schiet Van Delen dood. Zo wordt 10 jaar na dato toch nog het vonnis voltrokken.